Hi allemaal, vandaag laat ik jullie zien hoe ik deze prachtige wedding cake maakte. Het is een driedelige taart. De klant koos voor een volledige vegetarische taart, vanille met karamelvulling. Nadat de cakes goed waren afgekoeld, deed ik mijn final coat met icing en sprinkles erbij. Het was daarna tijd om de spiraal te decoreren. Het kostte veel tijd en geduld, maar het eindresultaat maakte alles de moeite waard. Na dit hele proces pakte ik de taart zorgvuldig in en vertrokken we naar de venue. Aangekomen bij de venue, Prins Ballroom, heb ik de taart volledig afgebouwd en de laatste details afgewerkt. Het eindresultaat komt eraan, guys. Een elegante wedding cake met romantische bloemenafwerking. Ik ben ontzettend blij met het resultaat. Laat in de comments weten wat jullie van de taart vinden. Natuurlijk was mijn kleine supporter ook erbij. Follow me for more.